Hallo iedereen. We kennen allemaal wel, denk ik, Weerman Ruben Wijkens. We kennen allemaal, denk ik, ook wel zijn situatie van nog niet zo lang geleden. Ondanks deze situatie van nog niet zo lang geleden, bleef Ruben Wijkens dag in dag uit ook op mindere dagen en op goede dagen altijd opnieuw het weerbericht op zijn Facebookpagina tonen, waarvoor ik alleen maar kan buigen. Buigen. Applaus geven. Mijn duim omhoog kan steken. En een dikke duim. En een dikke pluim en een dikke duim kan geven. Nu. De volgers van Ruben Wijkens op zijn pagina, op zijn Facebookpagina, hebben het waarschijnlijk al gelezen, maar voor zij die het niet volgen, zal ik even het lezen. We weten allemaal dat het de komende dagen waarschijnlijk wisselvallig zal blijven. Maar dat slaat blijkbaar in op het fatsoen van sommige volgers op de pagina van Weerman Ruben Wijkens. Belediging aan zijn adres of aan het adres van zijn collega Leen, die ook uitstekend werk levert. Op die pagina van Ruben Wijkens worden niet getolereerd. Soms krijgt Ruben kritiek omdat hij mensen blokkeert. Omdat hij zogezegd niet tegen kritiek zou kunnen. Hij blokkeert nooit zonder reden. Dit is zijn pagina en hij bepaalt hier de regels. Wie wil trollen op het internet, mag dat op pagina's doen. Maar waar men blij is met wie wil trollen op internet, mag dat op pagina's doen waar men blij is met elke reactie. Laat ons dus op die pagina van Weerman Ruben Wijkens, op die Facebookpagina dus, laat ons daar dus lief blijven voor elkaar. Ongeacht een ieders voorkeur. Op het gebied van het weer of wat dan ook. Of u nu blij bent met een hittegolf of een regendag. Het weer doet toch wat het wil. Daar heeft geen enkel gezeur op supporteren invloed op. Bedankt voor jullie medewerking. By the way, jullie weten dat Ruben Wijkens als eerste is om slecht weer te nuanceren met een beetje humor erbij. Hij is niet van de domme en ook niet geen linksmarginaal geval. Wat mij even van mijn hart wou, moest komen, zijn wel deze reacties die ik op de Facebookpagina van Ruben Wijkens zag in een collage. De eerste reactie is
Maak de mensen nog wat triester, dommerik. Er is geen slecht weer, enkel slechte kledij. De tweede reactie is wel een positieve reactie van iemand die Ruben gelukkig wel steunt, zo zijn er velen. Ruben heeft nooit getracht om mensen bang of triest te maken. Hij is een van de weinige voorspellers die steeds objectief is. Moest hij nu op dit moment zeggen dat het snel mooi weer wordt, zou je moeten liegen. Dus wat wil je? De derde reactie. Het is mooi weer. De vierde reactie. Ga in de woestijn wonen als je niet tegen regen kunt. De vijfde reactie. Houd AUB netjes hier. Geen beledigingen. Dat is niet nodig hoor. De zesde reactie. Mooi weer, oké. Netjes. Als onze gewassen verdorren, is het slecht weer. Domkop. De zevende reactie. Wil je zelf deze pagina ontvolgen of doen wij het voor jou? #domkop, #dommerik. De achtste reactie. Feel good life coach. Als je enkel goed weer hebt als de zon schijnt, links marginaal geval, ja. De negende reactie is: het regent en dat is fantastisch. Al onze grachten en weiden stonden droog. En de laatste reactie is een reactie met een hartje, waarmee die toont dat die Ruben steunt. Zo zullen er waarschijnlijk nog een heleboel andere positieve en negatieve reacties zijn gekomen. Maar als ik Ruben mag een goede tip mag geven, reageer nooit op die negatieve reacties. Laat die negatieve reacties links liggen. Doe alsof ze niet bestaan. Reageer enkel en alleen op de positieve reacties. Want als je op die negatievelingen reageert, dan geef je hen alleen maar aandacht die ze niet verdienen. En plezier omdat je reageert. En dat is dus niet de bedoeling, denk ik. Ikzelf, Machoman, ben al 12 jaar artiest. Dus, geloof het of niet, met alles wat ik heb meegemaakt, van 15 mei 2011 tot nu, goede dingen, maar ook slechte dingen, helaas slechte dingen, kan ik er over meespreken. En daarom, in de tips die ik gaf, dat zijn tips, een levensles, die ik mezelf ook heb moeten aanleren. In die periode. De zon schijnt in Bilzen ondertussen. Na een regenachtige dag. Want het spreekwoord zegt het. Na regen komt altijd zonneschijn. Woensdag scheen het zonnetje ook zalig. Dus het is niet zo dat het iedere dag alleen maar regen was. Ikzelf ben ook blij als de zon schijnt en het zalig is om buiten te zitten met een helder blauwe hemel. Maar als het regent, en het regent niet veel te hard, maar het is ook nog goed om buiten te zijn,
dan ben ik ook tevreden. Maar ik ben iemand die geleerd heeft om snel tevreden te zijn. Ik luister ook wel naar andere weermannen en weervrouwen hun weerberichten. Maar het enige echte weerbericht, altijd juiste weerbericht, dat ik regelmatig kijk op zijn Facebookpagina, is het weerbericht van weerman Ruben Wijtjens. Dankjewel, weerman Ruben Wijtjens, voor alles wat je tot nu toe voor ons hebt gedaan. Voor alles wat je tot nu toe nog steeds doet en hopelijk nog lang zult blijven doen. Blijf gewoon verder doen waarmee je bezig bent, want je bent goed bezig. Jij brengt altijd zonneschijn in vele huiskamers, ondanks het regenweer en zo, met je humor en zo. Jij verdient het totaal niet, al die negatieve reacties en zo, die je krijgt. Hopelijk zie je dit bericht dat ik ook op je Facebookpagina als reactie ga posten. En is dit een steunpuntje, een lichtpuntje voor jou? Einde vlog. Peace out. Mic drop.